Tros tot 6, de middagshow. Ja, en vandaag is het waarnemend burgemeester van de gemeente Heerlen, Emiel Roemer. Ik vind het leuk dat hij er weer is. Emiel, goedemiddag. Goedemiddag, Roger. En wat leuk dat je er weer bent. Dankjewel. Hoe is het? Ja, uitstekend. Ja? Ja. Hij is van alle markten thuis, onze Emiel Roemer. Want naast dat hij waarnemend burgemeester is, heeft hij een aantal leuke taken in het verschiet. Eén taak heeft hij zichzelf aangedaan. En misschien dat we het daar maar eventjes over moeten hebben. Op 23 december, zo vlak voor de kerst, krijgen we Rumoer met Roemer in de Nieuwe Noor van Heerlen. En dan gaan we de maestro achter de Wheels of Steel zien. Sorry. Toch een beetje. Alleen dan wel met metalmuziek, hè? Ja, dat heb je helemaal goed, ja. Hoe is dat zo gekomen? Nou, zoals het betaamt ben ik regelmatig op pad. Dan ga ik werkbezoeken doen, zo ook bij de Nieuwe Noor. Er liggen natuurlijk allemaal plannen voor een nieuwe middelgrote zaal. Mm-hmm. Dus ik wilde graag daar ook eens wat meer over weten. En dat doe je het beste door er gewoon naartoe te gaan. Een mooie rondleiding gehad. En toen keek ik ook op een gegeven moment van... hoe is het nou met de rest van het programma, wat je nog hebt... En ik kwam erachter van, nou, een beetje een tent voor niks. Want ik zie hier maar één metalband staan. Is dat niet een beetje weinig? Nou ja, hij reageerde natuurlijk meteen van... Ja, nee, maar dat is ook moeilijk. En het is een kleine zaal. En bands van buiten zijn duur. Ik zei, nou, maar een goede Nederlandse band dan. Ja, wie had je dan in gedachten? Ik zei, nou, mijn vrienden van Death Alley. Ja, maar die hebben we geprobeerd, maar die konden niet. Oei. Nou, dat kan ik me nauwelijks voorstellen. Ik zei, weet je wat, ik zal hem eens opbellen. Daar komt het netwerk, ja. Daar komt het netwerk. En dus ik heb de zanger gebeld. En ik zei, joh, Douwe, wat is dit nou? Kun je een keer door een burgemeester aangekondigd worden... en dan kunnen jullie niet. Oei. Oh, dat weet ik niet. Dat gaat allemaal via management. Maar weet je, ik ga er eens achteraan. Ik zei, dat is goed. Als jij achter jouw management aangaat... dan ga ik weer terug naar de Nieuwe Noor. En dan moeten die elkaar maar bellen en dan komt dat goed. Nou, een paar weken later kreeg ik een berichtje. Het is gelukt en Death Alley komt maar onder één voorwaarde. Als jij ervoor en daarna wil draaien. Ik zei, nou ja, voor wat hoort wat. Ja, fantastisch dit. En zo is de deal gesloten. En zo is de deal gesloten. En op 23 december, Het is een mooie afsluiting van het jaar, toch? Ik vond het wel grappig. En, ja. Ik denk, nou, laat ik hem een keer proberen. Ik zei, als je me zorgt dat je iemand naast me hebt staan... die technisch weet hoe het moet. Ik zei, dan zorg ik wel voor de juiste muziek. Nou, fantastisch dit. Wat leuk. Ja, want we weten natuurlijk, Emiel Roemer en metal... dat zijn vriendjes. Hè? Dat is bekend. Maar het is wel leuk dat een burgemeester dit gaat doen. Ik vind het wel bijzonder. Ja, ik heb er nog weinig gezien die dat ook deden. Ja, dus ik ken het niet, maar misschien... Er wordt een uniek concert. Kaarten reeds in de voorverkoop al, toch? Ja, volgens mij, ik zag op Facebook al dat er een hoop mensen naartoe wilden. Dus wees er snel bij. Voorzichtig zeggen dat het uitverkocht is? Of, nee, het is zeker nog niet. Dus ik heb nog geen signaal gehoord. Dus ga vooral naar de site en zorg dat je erbij bent. De Nieuwe Noor, 23 december. Zeker als je van stevige muziek houdt. Want ik ga helemaal los. Hij is zich helemaal mentaal aan het voorbereiden. Leuk is dat. Emiel Roemer dus. Rumoer met Roemer, 23 december in de Nieuwe Noor van Heerlen met Death Alley. Onder andere daar op de line-up. Dat is natuurlijk fantastisch. Ja, dan de minder leuk bericht. Wim Kok overleden werd ons afgelopen weekend duidelijk op 80-jarige leeftijd. De voormalige leider van de Partij van de Arbeid, maar ook de voormalige premier. En dat is net voor uw tijd geweest, hè? Ja, hij is natuurlijk in 2002 gestopt. Ja. Ik ken hem natuurlijk zeker. Het is een triest natuurlijk voor familie en nabestaanden. Ja. Hij is natuurlijk een prominent politicus geweest. 8 jaar lang premier geweest in een periode waar veel gebeurd is. Ja. Waar we ook veel met hem in de clinch hebben gelegen. Mm-hmm. Maar het is natuurlijk wel een zeer prominent premier geweest. Ja, een icoon dan toch? Ja, absoluut. Ja, absoluut. En dan neemt Alexander Pechtold, ook een redelijk jonge politicus nog, vind ik, al afscheid van D66. Sterker nog, hij stopt gewoon met het minister zijn. Terwijl ze eigenlijk nu net... Fractievoorzitter. Sorry, ja, heb gelijk. Fractievoorzitter. Ik moet nooit een burgemeester tegenspreken. Nooit doen. Maar hij zit net eigenlijk nu... hij maakt nu deel uit van de club. En dan stopt hij er al mee. Is jammer eigenlijk. Ja, maar ik kan mij ook voorstellen dat je op enig moment ook zegt van... ik zit er al zo lang. Dat was bij mij de afweging ook. Ik zat er natuurlijk ook al 11 jaar in Den Haag... waarvan 8 jaar als fractievoorzitter. Ja. En ik op enig moment ook de afweging gemaakt van... tot hoe lang kun je blijven? Wanneer is je houdbaarheidsdatum in zicht? En wanneer geef je het eigenlijk een stokje over aan de nieuwe generatie? Voor mij was dat vorig jaar december. En blijkbaar heeft dat hem ook aan het denken gezet. Ja. En hij heeft nou gedacht van het is tijd om
een stokje aan de nieuwe generatie te geven. U bent op zijn afscheid geweest? Ja, afgelopen dinsdag. Druk, denk ik. Ja, ik heb 8 jaar natuurlijk intensief met hem samengewerkt. Dus ik wilde daar wel even zijn. Ja, logisch. Ja, het zal een drukke aangelegenheid geweest zijn. Het was een gezellige, drukke aangelegenheid waar ik weer veel mensen ontmoet heb. En dat kan geen kwaad. Ook dat is weer goed voor het netwerk. Daar is het weer. Zo is dat. Ja. Goed, dan Heerlen, want daar is Emiel Roemer waarnemend burgemeester van. En we horen eigenlijk heel veel alleen maar enthousiaste berichten natuurlijk. Hoe is het in het Heerlense, Emiel Roemer? Nou, het is veel te doen. Maar ik denk dat de ontwikkelingen ook wel van die aard zijn. Dat heel veel mensen toch ook wel doorhebben dat de komende jaren het echt in deze regio echt wel staat te gebeuren. We hebben natuurlijk aanvraag voor die regio-deal in Den Haag liggen. Ik hoop dat dat gaat lukken. Dan daarmee zouden vele miljoenen in de regio terecht kunnen komen. In Heerlen zelf zijn we natuurlijk al begonnen met een aantal sloopwerkzaamheden van het stadskantoor en van het Schinkel-Zuidgebied. En de komende jaren zal er echt heel veel, zeker ook in het centrum, gebeuren als het gaat over het aantrekkelijker maken van het centrum, van het winkelgebied. Groen. Dus ja, er staat echt wel heel veel te gebeuren de komende jaren. En ja, ik merk ook wel steeds meer enthousiasme bij mensen die zeggen van het is ook de hoogste tijd, er moet een hoop gebeuren. Dus laten we vooral allemaal de schouders eronder zetten en doe mee. Ja, Heerlen is eigenlijk volop in beweging op dit moment. En ook inderdaad de sloopwerkzaamheden die u al aanhaalde, dat loopt voortvarend volgens mij, hè? Nou ja, alles. Het is allemaal niet makkelijk. Het is een heel veel ingewikkelde dingen bij natuurlijk. Dus je hebt met heel veel partners te maken. Maar als je dan ziet wat er toch allemaal op stapel staat en wat er allemaal nu ook al begonnen is, ja, dan is er alle reden om daar enthousiast over te zijn. Er zullen altijd dingen zijn die beter kunnen, maar er komen heel veel mooie dingen aan. Denk ook aan Schunk die bezig is met de tentoonstelling van Basquiat, de Amerikaanse kunstenaar. Ja. Wat echt uniek is dat die tentoonstelling naar Nederland komt en al helemaal dus ook naar Heerlen komt. Dus ja, er gebeurt erg veel. En ik zeg wel eens van ben trots op je stad, want er is alle reden toe. Ja, dan sprak u een tijdje geleden en toen was u er eigenlijk nog niet zo heel lang. Hè? Nog heel veel inlezen, kennis maken. En dat gebeurt natuurlijk nog steeds wel. Steeds nog wel nieuwe organisaties elke die u nog niet kent. Ja, precies. Maar eigenlijk nu Heerlen wel een klein beetje wel bekend. Hè? In zoverre als er over iets gesproken wordt. 9 van de 10, daar weet Emiel Roemer toch wel iets vanaf. Of daar heeft hij al over gesproken, iets van gehoord. Ik doe mijn best. Ja. Maar garanties weet je natuurlijk nooit. Er zullen altijd wel weer nieuwe dingen zijn waar ik nog onvoldoende van weet. Maar de stad is natuurlijk 90.000 mensen bijna. Ik probeer wel op zoveel mogelijk plekken me wel te melden, te laten zien. Maar dat ik de stad helemaal ken, dat durf ik na 7 maanden nog echt niet te zeggen. Nee, oké. Maar de hoed en de rand, tot in detail. Ik ken steeds meer hoedjes en steeds meer randjes. Ja, precies. Ja, mooi is dat op zich. Want dat is natuurlijk ook fijn als je hoe meer kennis gemaakt daar is en hoe meer u weet van een stad en van wat zich daar allemaal in afspeelt en wat er allemaal gebeurt. Dat is denk ik alleen maar prettiger communiceren, ook als je weet wat over gaat dan, hè? Ja, zeker. Kijk, je bent natuurlijk voor een aantal dingen zelf verantwoordelijk, maar een burgemeester kan ook zorgen dat de juiste mensen aan tafel zitten om zaken die toch opgepakt moeten worden, om die in een stroomversnelling te krijgen. Nou, dat doe ik graag. Ja, binnen het gemeentelijk apparaat is er verder nog een reorganisatie op stapel. Hè? Daar had u het eerder ook al even over. Ook dat krijgt langzamerhand al een beetje gestalte. Althans, voorbereidingen worden getroffen. Dat gaat ook. Dat is al redelijk in gang gezet, toch? Ja, daar zit de snelheid zeker in. Dat moet ook. We hebben natuurlijk lang gewacht. Zeker ook omdat iedereen zat te wachten. Gaat die herindeling met Landgraaf wel of niet door? Daar heeft de hele organisatie op moeten wachten. En toen duidelijk werd dat dat niet doorging, toen hebben we ook maar meteen gezegd van nou, dan moet die reorganisatie maar meteen gebeuren. Mensen niet te lang in onzekerheid laten. Dat is nu echt in een stroomversnelling gekomen. En we proberen iedereen zo goed mogelijk te informeren en mee te nemen. En eigenlijk kan ik alleen maar zeggen, we liggen echt op stoom. Ja, goed. Dat is natuurlijk alleen maar een fantastische ontwikkeling. Want het moet ergens halverwege volgend jaar, denk ik. Dat moet echt wel zo rond dat je echt iedereen op een nieuwe plek zit. Of op zijn huidige plek, maar dan met de nieuwe afspraken. Dan moet rond mei moeten we toch wel een heel eind komen. Ja, nou ja, goed. Dat is in ieder geval dan mooi. Want het is goed dat dat in gang gezet is en nu ook daadwerkelijk vorm gaat krijgen. Ja, goh. Dus eigenlijk is het gewoon heel positief met Heerlen, toch? Ik ben laaiend enthousiast. Het is een prachtige stad waar veel gebeurt, veel in beweging is. En zeker, we hebben ook een heleboel uitdagingen. Er zitten een heleboel wijken die ook zitten te wachten
op investeringen. Er zijn nog veel te veel mensen die nog wachten op werk. Mensen die hun financiële situatie verbeterd willen zien worden. Dus ja, er is nog meer dan genoeg te doen. Maar ik ben wel erg enthousiast voor wat er allemaal aan de gang is. Ja, nou, u bent ook best wel enthousiast over RTV Parkstad, zeg ik dan maar gewoon even. Als we spreken voor eigen parochie, want afgelopen vrijdag opende die gewoon even het weekend. Ik weet niet of u de weekendclub gehoord hebt om 6 uur. Maar dat werd geopend door Mr. DJ Emiel Roemer. Zeker, ik denk dat het erg belangrijk is dat lokale radio en televisie, dat we daar zuinig op zijn. Er zijn mensen die met de poten in de klei staan, die de lokale informatie verzorgen. Waar nog steeds gelukkig veel mensen naar luisteren. En als ik daar een steentje aan kan bijdragen door met regelmatig te komen, of zoals afgelopen vrijdag een weekendclub te mogen openen, dan doe ik dat graag. Beste luisteraars, ik ben Emiel Roemer, waarnemend burgemeester van Heerlen. En hierbij verklaar ik de weekendclub voor geopend. Nou, hoe fantastisch is dat? Is er nog iets waarvan Emiel Roemer zegt, ik ben hier nou toch? Gebruik me, zei u de vorige keer, voor als er iets is qua uithangbord. Is er iets waarvan u zegt, nou, ik ben hier nu toch? Dan kan ik nog even wat kwijt, want dat moeten jullie even allemaal weten, horen, zien, meemaken. Nee, je hebt eigenlijk alles wel een beetje gevraagd. Ik zou tegen de mensen willen zeggen van, doe mee. Sta op, laat van je horen. Het is nu de kans. Heb me toch goed voorbereid, hè, deze keer. Goed, hè? Bedankt voor de bijdrage. Heel graag gedaan. Goede reis naar huis. Dankjewel, succes, Emiel Roemer, dankjewel.